Welkom bij het radiowebinar Open Source Inkopen. Mijn naam is Liekle de Vries en ik ben werkzaam bij Radio, de Rijksacademie voor Digitalisering, Informatisering, Overheid. En bij Radio hebben we als doel om zoveel mogelijk van onze collega's zonder IT-achtergrond een beetje digitaal fitter, vaardiger en kundiger te krijgen. Deze week is het EU Open Source Week. En aan het eind van de week is er zelfs een heel groot FOSDEM-congres voor iedereen die daarin geïnteresseerd is. En daarom dachten we, dit is een mooie week om aandacht te besteden aan open en open source. Daarom gaan we het hebben over het inkopen van open source software. En daarvoor hebben we twee hele verstandige en praktisch ervaren gasten aan tafel die precies weten hoe dat werkt. Wilma Heemskerk van de Kiesraad. Dankjewel dat je er bent. En Maries Hendricks, open source expert bij het ministerie van VWS. Ook fijn dat jij er bent. We gaan straks uitgebreider kennis maken. Jullie kijkers, als jullie nu live kijken, kunnen je vragen en opmerkingen in de chat plaatsen. En die kan ik dan voorleggen aan Wilma en Maries, zodat zij er een antwoord op kunnen geven. Mijn collega's Femke, Titus en Mira zitten daarvoor klaar om jullie daarbij te helpen. Kijk je dit webinar terug, dan zul je het moeten doen met de vragen die eerder al zijn ingeschoten. Eerst wil ik ook graag even kennis maken met jullie, beste kijkers. En ik was benieuwd, ben jij een inkoper of ben jij een opdrachtgever of iemand die mogelijk opdracht zou kunnen geven voor het inkopen van open source software? Waren jullie altijd inkoper? Was jij altijd inkoper, Wilma? Nee, ik ben vanuit contractmanagement, zeg maar, nu inkoop en contractmanagement gerold. Was je dus eerst een opdrachtgeverachtige? Ik heb hiervoor in de financiën gezeten, business controller. Dus ik ben via een bijzondere weg, zeg maar, de inkoop ingerold. Ja. Maries, was jij altijd iemand die zich bemoeide met inkoop? Of is dat bij jou ook toevallig zo ontstaan? Eigenlijk helemaal niet per se. Ik hoorde ooit van iemand de stelregel: als je impact wil maken als ambtenaar, heb je 3 instrumenten. Dat is inkoop, beleid of subsidie. En ik probeer ze alle 3 te bedienen vanuit mijn rol. Oké, dus vandaag focus op 1 stukje. Precies, van maar jouw aandachtsgebied. doe de andere onderdelen ook. Ik kijk eventjes of ik al weet waar onze deelnemers vandaan komen. Misschien kijk ik op de verkeerde plek, Giel, maar ik zie nog geen resultaat. Kan dat? Kijk. Oh, het is een beetje om het even. Nou, net iets meer mensen die gewoon nieuwsgierig zijn. Wat denk ik een fantastische motivatie is om hier vandaag aanwezig te zijn. Maar dus ook een aardig contingent inkopers en opdrachtgevers. Nou, we hopen voor jullie allemaal in dit uur wat onduidelijkheden weg te nemen en te laten zien hoe mooi, belangrijk en waardevol en makkelijk inkopen van open source software ook kan zijn. Maar laten we eerst eventjes een klein beetje terugspoelen in de tijd. Want jullie zitten hier niet voor niets aan tafel. Maries, jij bent hier omdat je al heel lang bezig bent met inkoop van open source software. En Wilma, jij bent hier omdat je het gewoon recent gedaan hebt met de Kiesraad. Vanuit de Kiesraad, ja, heb ik een aanbesteding gedaan. Kun je eerst nog even vertellen wat precies jouw rol bij de Kiesraad is? Ik ben inkoop- en contractmanager bij de Kiesraad. Daar ben ik zo'n 1,5 jaar geleden begonnen. Ze waren toen al bezig met open source. Een deel zelf aan het ontwikkelen, maar er moest ook een aanbesteding verder worden gezet voor open source. De Kiesraad die is eigenlijk voor verkiezingen binnen Nederland, om het zo eerlijk, transparant en ook traceerbaar te maken voor iedereen. Wij geven advies over de wet en regelgeving van de verkiezingen. En daarnaast zijn wij tijdens een aantal verkiezingen, zoals de Tweede Kamerverkiezing, ook Centraal Stembureau. En dan hebben wij ook taken binnen het verkiezingsproces. Er komen binnenkort weer verkiezingen aan, op het moment dat we dit opnemen. Ja, gemeenteraad 26. Daar zijn jullie ook in diezelfde rollen bij betrokken? Nee, daar zijn wij vooral ondersteunend aan de gemeenteraad. De gemeenteraden zijn, of de gemeenten zijn de Centraal Stembureau, omdat het over de gemeente gaat. Maar wij zorgen wel voor dat ze alle ondersteuningsmateriaal hebben. Ze kunnen bij ons terecht voor vragen. We proberen ze zo goed mogelijk te helpen om die verkiezingen zo goed mogelijk te laten verlopen. En ook om zoveel mogelijk van de ervaringen die al opgedaan zijn te kunnen hergebruiken in het voordeel van ons allemaal. Maries, was je altijd inkoper? Dat vroeg ik net, maar wat is jouw rol bij VWS op dit vlak? Ik werk bij het CIO Office Concern. Voor de mensen die dat niet kennen, het staat voor Chief Information Officer.
Dus een formele rol in het stelsel. En als office gaan we over het informatiebeleid en ook de compliance richting het informatiebeleid, maar ook dus ook de informatiebeveiliging, privacy, cloud, data, AI, dat soort onderwerpen. Een van die onderwerpen is open source. Daar sta ik voor aan de lat. En binnen het departement zitten wij bij het CIO Office Concern en daarmee bedienen we ook de concernorganisaties zoals bij VWS, RIVM, CAK, CBG en de hele waslijst die ik niet genoemd heb, IGJ. Dus voel je niet gepasseerd. Dus dat is best een aardige verantwoordelijkheid, ook om de goede dingen voor te doen. Is het bijzonder dat open source op die manier een plek heeft bij een CIO-office? Dat zou het niet moeten zijn. Ik merk wel dat we binnen VWS alle ruimte krijgen, dat ik binnen VWS alle ruimte krijg om dat te doen, omdat tweeledig. VWS heeft heel veel ervaring opgedaan met open source en de waarde die het had tijdens de coronapandemie. Met het ontwikkelen van de corona-apps volledig transparant en open source. En aan de andere kant is er de perfecte aanleiding omdat VWS bezig is met de regie nemen op de ontwikkeling van het gezondheidsinformatiestelsel. Wat betekent dat de databeschikbaarheid in de zorg moet gaan verbeteren. Dus dat moet een publiek digitale infrastructuur worden. Wat is een beter moment om zo'n infrastructuur ook echt van het publiek te krijgen. Dus voor de zorg, maar ook echt van de zorg. Dan nu. En dan is open source daar een heel erg belangrijk instrument voor. En dan laat je het dus ook niet langer meer bij zeggen wat je belangrijk vindt, maar door actief te helpen kiezen en sturen. Ja, op het moment dat je in een situatie zit waar we met het gezondheidszorg, digitalisering nu voelen ook te zitten met grote monopolies, sterke leveranciersafhankelijkheden, grote winstmarges ook bij zorgleveranciers. Dan is elke stap die je richting het open source kan zetten, en dat is heus niet 100%, al is het 20, 30, als ik pessimistisch ben. Ik denk dat we veel beter doen op dit moment. Ja, is al gewoon een enorme winst. Ja, mooi. Wilma, jij bent in dit geval ons gelukkige voorbeeld van het inkopen van open source software met de kiesraad. En je vertelde al even, maar waarom moet de kiesraad eigenlijk software inkopen? Want ik herinner me van eigenlijk altijd al de discussie over waarom de verkiezingen überhaupt niet digitaal gingen. En dan is altijd stevast het antwoord, als we het op papier doen met een potloodje en een velletje, dan kunnen we het beste traceerbaar houden en dan kunnen we voorkomen dat er ongewenste interacties zijn gedurende het proces. Maar jullie bestaan ook in deze huidige tijd, jullie zijn ook digitaal. Wat is er allemaal digitaal aan de kiesraad? De software waar alles zeg maar in wordt opgeteld, optelsoftware noemen we dat, dat is het stukje Abacus. Daar zijn we al 2 jaar mee bezig om dat zeg maar open source te ontwikkelen. Dat staat ook op GitHub, dat staat helemaal open. En daarnaast ook het inleveren van de kandidatenlijsten. Dat gaan we nu ook digitaal maken. In de wet staat nog dat het allemaal op papier moet. Dus dat doen we ook. Maar stel dat de wet wijzigt erop, dan willen we daar wel op voorbereid zijn dat dat ook kan. Ja, precies. Dat je daar niet achteraan moet hobbelen. Ja. Oké. Niet maar. Je zegt dat zijn jullie nu 2 jaar aan het doen. Was er voor die tijd geen digitaal systeem? Of? Ja, er is nu gewoon software en die wordt ook nog steeds tijdens de verkiezingen gebruikt. Dus die hebben wij van een externe leverancier, kopen wij die in. En in de wet staat dat de broncode open source moet zijn. En dat is ook netjes, ook van die leverancier wordt de uiteindelijke code dus wel openbaar gemaakt. Maar we hebben besloten om zelf de software te gaan ontwikkelen om nog meer open source te zijn en het meer zeg maar te laten zien ook waar we mee bezig zijn, transparant te zijn, wat wij vanuit de kiesraad gewoon richting de burgers willen doen. Ja. Daar gaan we veel verder op in zometeen. Over het publiceren van broncode, daar is komende woensdag ook nog een webinar over.
Met ook nog een hele mooie casus waar je je vingers bij af kan likken. Zo spannend was hij. Maar eigenlijk willen we als overheid natuurlijk graag zoveel mogelijk transparant zijn. Dat zeggen we her en der. De praktijk laat zien dat het nog niet altijd makkelijk is. Voordat we in deze aanbesteding gaan, Maurice, je noemde net de ervaring die het VWS heeft opgedaan in de tijd van de coronacrisis met open source. Kun je 1 of 2 dingen noemen waarvan je denkt, nou, dat is echt een grote, waardevolle opbrengst van de lessen die we toen geleerd hebben? Ja, volgens mij is de belangrijkste opbrengst dat het kan. En wat voor een effect het heeft op de maatschappij. Dus er wordt ook wel door de toezichthouders erkend dat dit nodig was. En dat het een goed voorbeeld was om vertrouwen te creëren in fundamentele digitalisering van de Rijksoverheid. En op dit moment toen in een crisis. Ja. En wat je daarin ziet is het heeft een deel van die terughoudendheid weggenomen. En dus wat zijn de effecten die er ontstaan? En ik denk, Kiesraad kan daar hele mooie verhalen over vertellen, dat als je daadwerkelijk in openbaarheid gaat ontwikkelen, dat de positieve krachten zo oneindig veel groter zijn dan die zo nu en dan negatieve bijklanken die er ook kunnen zijn. Ja. En dat zagen we ook bij de publicatie van de DigiD-broncode, dat de mensen die broncode doorgingen neuzen en bijzondere ontwikkelingen zagen. Ja, dat kan, maar daar was zoveel meer waardering over het daadwerkelijk publiceren ervan. En ik denk dat we dat moet beklijven en dat is bij VWS wel gebeurd. Ja, en dat is echt een positieve opbrengst van de periode die we met corona moesten doormaken. Ja, wat betreft de digitale component zeker. Ja. Fijn. Beste kijkers, ik heb nog een vraag voor jullie. Zouden jullie vinden dat de overheid alleen open source software zou moeten gebruiken? Want ja, het is makkelijk gezegd natuurlijk. Hè? De overheid is voor ons allemaal, dus alles moet openbaar zijn. Maar ja, we zijn niet gisteren op een wit velletje papier begonnen met de overheid bouwen. Daar zit heel veel geschiedenis in. Nou, het eerste antwoord is al binnen, zoveel mogelijk. Dat is een fijne hedge, die had ik erin gezet. Wat nemen jullie op dat vlak waar aan ontwikkelingen om je heen in overheidsland? Want open source is niet nieuw, dat was er altijd al, open source software. We hebben dan met de coronaperiode een beetje een boost gekregen. Oh ja, het werkt wel, maar dat riep iedereen die er verstand van had natuurlijk daarvoor ook al. Hoe lijken de verhoudingen op dit moment te liggen voor jullie gevoel ten opzichte van inkopen van gesloten source? Ja, mijn ervaring is, die ik ook uiteindelijk ook heb gekregen toen ik voor het eerst met Wilma en het team in gesprek ging, is dat iedereen, en dat zie je hier ook op het scherm, alleen maar is misschien een beetje de catchende vraag, maar dat iedereen die ik spreek, en je legt uit wat het instrument is. Dus wil je dat de overheid de kennis die achter de software die gebruikt inzichtelijk heeft, en wil je dat er zoveel mogelijk hergebruikt kan worden, dan ben ik nog geen tegenstanders tegengekomen. Nee. Het enige wat vervolgens de vragen zijn, is en hoe dan? Hoe schrijf je dat dan op? Hoe reageren leveranciers daar dan op? Bestaan de leveranciers wel die dat kunnen? En zijn die volwassen genoeg? Dus er zijn heel veel vooronderstellingen die jammer genoeg te vaak dusdanig groot worden in beleving dat ze toch een belemmering vormen om die stap te zetten. Ja. Maar dan hebben we het vooral misschien eigenlijk over kennis. Ja, kennis en ervaring. Dus je ziet dat, of in de gesprekken die ik voer met meerdere overheidsorganisaties die deze stap proberen te zetten of echt al willen overwegen, dat ze steeds vragen, ja, maar ken je goede voorbeelden van iemand die dat al heeft gedaan? Ja, nou, oké. Na vandaag precies, voor iedereen verwijzen naar bijvoorbeeld voor het maatwerk inkopen VWS zelf en de kiesraad. En ik geef ze zelf ook altijd een podium als ik hierover vertel. Voor de inkoop van standaard software heb ik die nog te weinig. En dat komt ook omdat ik nog niet zo lang meega. Dus als ik collega's vraag die dit al inderdaad sinds het beginnen doen, al die 15, 16 jaar,
of nog langer, Motie Vendrik 2002, die komen met Mhm. allerlei voorbeelden. Ja. Toch weet dat het omslagpunt niet te bereiken. Nog niet, nee. Nee. Er komt een vraag in de chat van Dirk. Over welke wetten hebben we het dan eigenlijk? Als we het hebben over openbaarheid, is het alleen de kieswet die zegt dat de broncode openbaar moet zijn? Of is er ook een rijksdekkende wet die dat al verplicht? Wet hergebruik overheidsinformatie. Daar De WO. staat dat expliciet in. Ja, de WO als de wet sorry. open overheid heeft het over, Ja. over de plicht om transparant te zijn. En dan idealiter proactief. De wet hergebruik overheidsinformatie zegt, wat openbaar is, moet ook zoveel mogelijk voor hergebruik geschikt zijn. En specifiek voor broncode is de open source licentie volgens de wet het instrument om dat te doen. Oké, en dat is niet een pas toe of leg uit voorwaarde. Het is een inspanningsverplichting. Ja. Dus en er zijn natuurlijk de wettelijke uitzonderingsgronden, zoals staatsgeheimen en andere fraude, een paar andere categorieën, maar ik zit hier niet als jurist. Nee. Maar die inspanningsverplichting is er. Nou, dus des te meer reden om je collega's ook te vertellen over wat je hier vandaag gehoord hebt. Want dit moeten we gewoon met z'n allen zo goed mogelijk proberen te doen. Nou, naar jullie aanbesteding. Want jullie hadden 2 jaar geleden, of waarschijnlijk ietsje langer geleden, reden om te denken, we willen toch meer zelf gaan doen. Je hebt er net al iets over uitgelegd. Hoe ging dat vervolgens? Waar ben je begonnen? Dat is voor mijn tijd geweest, zou ik maar zeggen, omdat ik pas... Waar is de kiesraad? 1,5 jaar geleden begonnen ben. Maar er is een keuze gemaakt om de huidige software, die bestaat eigenlijk uit 2 onderdelen. Ik noem het even de optelsoftware Abacus, waar ze nu mee bezig zijn. Die zijn we in-huis open source aan het maken. En het stukje EKS, het stukje elektronische kandidaatstelling, daarvan is gekozen om daarvoor een leverancier ons te laten helpen daarbij. Abacus is al helemaal open source en vanuit eigenlijk de ervaring die daar al in die 2 jaar mee is gedaan en eigenlijk de positiviteit die daarmee is bereikt, hebben we in het proces voor die EKS hebben we stappen ook genomen om EKS op dezelfde manier als Abacus maar dan in de markt te zetten. Mhm. En daar hebben wij naar gekeken van hoe willen wij het open source maken? Wil je dus alleen de broncode uiteindelijk publiceren? Wil je tussentijds stapjes publiceren? Dan ben ik al een beetje richting de ambitieladder aan het praten waar wij met Maurice, want wij hebben tijdens ons traject die wij hebben gedaan met de aanbesteding, hebben wij ook contact gehad met Maurice. Van joh, hoe doe je dat nou? Want hij had zijn ervaring vanuit VWS en die bracht ons bij de ambitieladder. Daar zal hij straks dan wat meer over vertellen. Mhm. En wij hebben besloten om eigenlijk de hoogste trede, zoals die nu is, we wilden volledig open source. Dus mensen kunnen ook bijdragen. Dus je hebt een leverancier die ons helpt. En die moet dus ook de bijdrage van externen willen en kunnen behandelen. Ja, want je vertelt net, het staat op GitHub. Het is niet voor iedereen misschien een bekende plek, maar dat is een online plek waar je broncode publiceert, kunt verzamelen, maar waar mensen dus ook kunnen zeggen, hey, ik zie een kans of ik heb een idee voor een aanpassing of een verbetering. En dat kan dan dus via een heel openbaar publiek kanaal kan dat op jullie afkomen. Ja. En dat zou ook iets kunnen zijn waar jullie zelf helemaal niet over nagedacht hadden. Nog. Ja, dat kan, ja. Of dat iemand ziet van, goh, het stukje beveiliging daar en daar zit nog niet goed in elkaar. Kiesraad, let op, ga daarmee aan de slag. Ja, dit is leuk, want ik heb precies nu een vraag van Remco. Die zegt, ja, hoe zit het dan met beveiliging van open source software? Is het geen risico dat kwaadwillenden de broncode misbruiken en makkelijker gaten vinden? Dat is op de een of andere manier een van de allereerste vragen die nu altijd gesteld wordt. Wat is jullie reactie doorgaans op zo'n vraag? Ja, ik verwoord dan wat mijn CISO zegt, dus mijn hoogste beveiligingsambtenaar op dit gebied. Die zegt altijd 2 dingen. Als je je cilinderslot gewoon uit je deur haalt en je zet de slijptol erin, kan je precies zien hoe die van binnen werkt. Maar je kan nog steeds de deuren van anderen niet openmaken. En het andere wat we graag willen is, of in ieder geval ik zelf ook wil als huiseigenaar, is dat iemand gewoon aanbelt bij mij. Hey, ik heb gezien dat jouw voordeurslot onveilig is. Dan dat hij dat in de nacht komt doen.
Ja, Dus wij hanteren ook als Rijksoverheid, en dat heet dan het Coordinated Vulnerability Disclosure beleid. Dus vind je kwetsbaarheden in onze systemen, dan hebben we heel graag dat je ons daarvan op de hoogte stelt. En daarbij, als jij thuis je verbinding maakt met je bank, dat slotje wat in je browser zit, draait van 99,9% zekerheid op open source encryptiesoftware. Ja. Het hele internet is gebouwd, vrijwel helemaal gebouwd op open source software. En dat laat zien dat juist die transparantie, en wat ook mijn CISO zegt, ik vind het pas iets veilig als ik zelf kan controleren of het ook veilig is. Ja. En Dan moet je verstand van zaken hebben. Natuurlijk. Of dat ik een auditor kan vragen om dat namens mij te doen. Precies. Dus om nog maar even een andere software quote te halen, het is geen bug, maar een feature dan. Hè? Dat anderen kunnen meekijken in je code, heeft dus meer positieve mogelijkheden dan dat het risico's oplevert. Ja, je wil die interactie met elkaar ook aangaan. En die contributies, het is niet zo dat je ze klakkeloos overneemt. Nee. Daar zit ook een heel traject bij om te kijken van, goh, past dat? Willen we dat? Past dat bij onze beveiligingseisen? Dus ook daar maak je, in dit geval hebben wij met de leverancier ook afspraken gemaakt van oké, wat gaan we doen als er iemand zijn vinger opsteekt en die zegt van joh, ik vind, of een vulnerability, of die zegt van joh, ik heb een bijdrage. Ja. En dan ga je echt goed met elkaar afspraken maken van welke stappen ga je dan nemen, maar je gaat er wel serieus mee aan de slag. Is dat een onderscheidend verschil met het inkopen van kant-en-klare software van een commerciële leverancier, zoals we dat misschien vaker hebben gedaan in het verleden? Die onderhoudt zijn software toch ook? Die zorgt toch ook voor nieuwe versies en updates? Ja, klopt. En dat zien wij niet wat er dan gebeurt. Nee. Want je bent er minder bij betrokken. Kijk, er zijn twee dingen die belangrijk zijn en wat Wilma vertelt. De ene is, dat is een van die veronderstellingen die mensen heel erg voelen bij open source. Ja, als het dan eenmaal publiek beschikbaar is, dan heb ik geen controle meer over mijn software. Want dan gaat iedereen er wat van kunnen vinden. En precies wat Wilma ook uitlegt. Uiteindelijk beslis je zelf als eigenaar wat je doet met de feedback van anderen. Ja, want de code is dus niet zomaar te manipuleren door een ander. Want jij hebt natuurlijk je eigen versie van de code die je in goed overleg hebt besloten te gaan gebruiken. Ja. Daar kan niemand rechtstreeks aan zitten. Nee. Dus daar zit gewoon hele duidelijke besturing op. Ja. En ook op het moment dat iemand roept, er zit een bug in je software. Ja, als je merkt dat afhankelijk van wat de onderbouwing daarvan is of hoe dat wordt aangegeven, ga je dat meer of minder onderzoeken. Of als iemand met een nieuwe feature komt, ja, dat is niet zomaar, ik heb een idee. Nee, maar laat maar zien in de code hoe je dat voorstelt. Ja. Kom met je verbeteringen kom met je geprogrammeerde verbeteringen en met een onderbouwing. Ja. En dat gebeurt dus in Abacus volop, heb ik gemerkt. Daar hebben collega's van Wilma een mooie presentatie over. Dat ook echt mensen komen met dat soort verbeteringen. Volledig onderbouwd en ook echt direct toepasbaar. En dan heb je dus misschien wel meer in handen dan wanneer je het gesloten source van iemand zou kopen. Ja. Want je stelde twee vragen. Ik kwam terug op het punt dat in. Sorry, de tweede vraag was, wat heb je dan anders dan bij gesloten leveranciers? Kijk, wat het verschil is, en ik denk dat dat ook van open source leveranciers, zij moeten zich kunnen onderscheiden op twee dingen. Dat is kwaliteit van code, want iedereen kan meekijken. En het tweede, kwaliteit van dienstverlening. Ja. Omdat dus dan heb je twee aspecten. Als iemand veel te veel geld vraagt voor iets wat openbaar beschikbaar is en open source beschikbaar is, waarom zou een andere leverancier dat niet oppakken en voor minder geld ook in de markt zetten? Dus je moet vanuit een zekere goed gevoel voor de markt gewoon je diensten kunnen aanbieden. En het tweede is, als een leverancier failliet gaat of rare dingen doet of overgenomen wordt door een buitenlandse partij, waardoor je bepaalde controle kwijtraakt, mogelijk, is het met open source makkelijker om over te stappen naar een andere leverancier. Hoe zit dat? Van wie is de open source code die je dan gebruikt als kiesraad? Is die van de kiesraad of is die van de leverancier met een licentie? Het is in principe allemaal van de kiesraad. Zeker straks als het klaar is, uiteraard. En wij hebben ook aangegeven dat we alleen maar gebruik willen maken van open source. Andere mogelijkheden die er zijn.
Dus stel dat er een pakketje nodig is, dan willen we dat ook open source. En in de aanbesteding hebben we ook netjes aangegeven van welke zeg maar licentie dat moet zijn. Zodat we niet even tussendoor in één keer een pakketje krijgen die je zelf, waar je wel licenties jaarlijks van moet gaan betalen of wat dan ook. Dus, maar dat zorg je dat je dat goed beschreven hebt in je aanbesteding. En is dat wat je eigenlijk altijd doet als je open source software inkoopt? Of is dat een van de opties? Volgens mij is dat een optie. Wij hebben er echt goed over nagedacht. Hoe willen we dit? Ja. Willen wij afhankelijk zijn op een gegeven moment? Of willen we echt gewoon alles open source hebben? En ja, dat is het stukje. Want je kan ook zeggen van joh, ik wil dat stukje open source hebben, maar er mag een ander pakket op aangesloten worden. Daar heb jij volgens mij bij VWS... je begrijpt misschien wel waarom ik het vraag. Want we hebben de afgelopen maanden natuurlijk meerdere malen in het nieuws gehad dat bepaalde dienstverleners overgenomen zouden worden door buitenlandse partijen, waardoor in één keer de onafhankelijkheid van onze systemen wellicht onder druk kwam te staan. In jullie geval is de code gewoon voor jullie. Als jullie leverancier wordt overgenomen of failliet gaat, dan heb je misschien in de praktische ondersteuning wel een uitdaging, maar je hebt niet direct een probleem dat je software verdwijnt. Want het is van jullie, je blijft het gebruiken. Ja. En wij in onze aanbesteding hebben we dat ook aangegeven. Het wordt ook ontwikkeld samen met een aantal mensen binnen de kiesraad. Dus de kennis ligt niet alleen bij de leverancier, ligt ook bij mijn collega's. Ja. Dus in dat stel dat de leverancier failliet zou gaan of wat er ook gebeurt, we borgen die kennis ook binnen de kiesraad, zodat we ook daarmee verder kunnen. Precies. En dan moet je uiteindelijk wel op zoek naar misschien andere ondersteuning, maar dan heb je in ieder geval voor de time being... Ja, op de korte termijn kun je gewoon blijven draaien. Ja. Er komt een vraag via de chat van Benno. Die wil weten of er standaarden of standaard eisen zijn voor welk type licentie de overheid dan zou moeten hanteren. Of dat er een advies over is. Dan kijk ik jou even aan, Maries. Ja, er zijn... ik kan veel van mijn antwoorden voortborduren op wat Wilma inderdaad uitlegt. Eigenlijk is in het open source alles mogelijk. Mm-hmm. Dus wat je heel vaak hoort ook, ik ga gewoon steeds over die veronderstellingen, omdat ik steeds opkom over wat Wilma vertelt. Het idee dat als we eenmaal open source gaan werken, dan moet alles open source zijn. Dat is ook niet wat de wet zegt. Dat is niet per se. Nee. Wat de wet zegt ook bij WO-verzoeken naar documenten. Maak openbaar wat openbaar kan. En lak zwart wat je toch geheim wil houden. Dat is hier net zo goed. Dus als jij code hebt, en dat is ook bij de DigiD-broncode gebeurd. Daar stonden wachtwoorden in en die zijn gewoon zwart gelakt. Maar dan met sterretjes of iets in die trant in de code zelf. Dus publiceer wat je kan publiceren. Maak open source wat je kan open source maken. En dat is ook nog een verschil. Dus als je het publiceert met alle rechten voorbehouden, dan is het transparant, maar niet herbruikbaar. Ja. Maar is alweer beter dan niks. Ja. En ook je hebt licenties die zeggen, okay, als je eenmaal open source is, dan moet het hele ecosysteem open source zijn. We hebben licenties die zeggen, wat er nu ontwikkeld wordt moet open source zijn, maar een leverancier mag er in de toekomst gewoon weer zijn ding mee doen, gesloten. Dan is een tijdsopname van ontwikkeling volledig transparant, maar daarna niet meer. Dus alle smaken zijn er. Afgelopen week toevallig, dat kwam zo uit, een instrument weer gepubliceerd, wat een soort memorie van toelichting is op de bekendste open source licenties. Mm-hmm. Nog in het Engels, omdat ik de jurist van de EC heb bereid gevonden om mijn teksten allemaal... De Europese Commissie. Ja, de auteur van de Europese open source licentie heeft dat stuk helemaal gereviewd. En dat legt gewoon heel erg, hoop ik, heel toegankelijk uit wat een open source licentie eigenlijk precies zegt. Zullen we een link daarheen in de show notes zeker proberen te stoppen? Ja. Dus Benno, het antwoord is... het hangt er vanaf. Wij zijn geen van alle juristen, maar dat schijnen juristen altijd te zeggen. En de wet hergebruik overheidsinformatie sorteert wel voor op die vraagt die inspanningsverplichting. European Union Public License, dus open source licentie ontwikkeld door de Europese Commissie. Wil je het goed doen, dan is het verstandig om wel te onderkennen dat alle open source licenties bepaalde beleidsmatige doelen kunnen nastreven en dat het slim is om ze
Of dat je ze daarvoor in kan zetten. Hm. Maar met de EUPL ga je eigenlijk nooit een mist in. Oké. Dat is Die, onderaan de onthouden. streep goed om te onthouden na vandaag. Hoe was het voor de kiesraad? Want dit waren eigenlijk vooral heel veel inhoudelijke keuzes. Hè? Jullie wilden Mhm. over je eigen systemen kunnen beheren. Je wilde de wet goed uitvoeren. Was het vervolgens heel recht door zee om dat aan te gaan besteden? Nou, deels wel, want op zich een aanbesteding is een aanbesteding en die heeft bepaalde stappen en die neem je. Alleen wij zijn wel ook met de markt gaan praten. Van joh, wij willen dit. Wij willen open source dit pakket laten bouwen. Kunnen jullie dat? Welke tips en tricks geven jullie mee? Dus we hebben 2 keer een marktconsultatie gehouden. Gewoon, uiteraard heb je daar wel je ook, zeg maar, het format van de aanbesteding. Maar we zijn wel in gesprek gegaan van leveranciers, waar gaan jullie tegenaan lopen als we dit willen gaan doen? Kunnen jullie ons dan input geven over hoe we dat het beste kunnen gaan uitzetten op de markt, zodat ook jullie daarmee aan de slag kunnen? Dus wij hebben wel zeg maar die markt echt bevraagd. En op basis daarvan hebben wij gewoon de aanbestedingsstukken geschreven, zoals een gewone aanbesteding. We hebben een openbare aanbesteding ook gehouden. Maar ja, in de stukken zelf hebben we heel veel de keuzes die wij wilden en wat wij terug hebben gekregen vanuit die marktconsultaties, ook vanuit de gesprekken met onder andere Maurice en onze ervaring met Abacus, dat hebben we allemaal in die stukken verwerkt. Dus jullie hebben, ik sla het even heel flauw plat, plat hoor, jullie hebben niet in je eigen ivoren torentje gedacht, dit zouden we wel willen en doe het maar jullie hebben er echt een gesprek van gemaakt. En aldoende wist je dus ook dat er leveranciers waren die wel interesse hadden, die ook wel de kundes hadden om straks iets te kunnen leveren. Ja. Dat is een theoretische vraag, maar wat hadden jullie gedaan als je helemaal 0 respons had gehad op die consultaties? Eigenlijk wat we nu ook hebben gedaan, gewoon weer terug naar de tekentafel en kijken hoe dan wel. Hoe kunnen we wel ons doel bereiken met wat wij willen, maar toch ook te zorgen dat je vanuit die markt wel een reactie krijgt. Ja. 2 vragen achter elkaar. Jullie mogen kiezen wie hem beantwoordt. De eerste vraag is een beetje flauw. Is er voor ieder stukje open source software een leverancier beschikbaar die dat wil aanbieden of onderhouden? Of hoe organiseer je dat? Mijn gut feeling zegt meteen, nou nee, vast niet. Je kunt vast wel iets exotisch verzinnen waar niemand dat hou je altijd, een contract voor wil tekenen. Maar tegelijkertijd, als je nog niet weet of er partijen zijn die software kunnen bouwen of leveren die je nodig hebt, hoe ga je dan te werk? Nou ja, om een flauwe antwoord, misschien die flauwe vragen flauw te beantwoorden. Kijk, wat open source is een wereldwijde community als het succesvol draait. Ja. En in die zin volgt het een beetje een evolutionair model. Als iets heel exotisch is en heel lokaal, dan is er niet een wereldwijde community die daarop springt en gezamenlijk onderhoudt. Zijn dingen heel erg generiek, toepasbaar en wereldwijd tot nut, dan wel. Ja. En dat is daarmee ook de uitdaging voor je eigen bedrijfsvoering, om gewoon kritisch na te denken. Oké, ik ben hier een proces aan het organiseren. Je zou bijna zeggen, ik ben hier een proces aan het organiseren, maar er is geen open source variant van. Doen we het dan eigenlijk wel goed? Doen we het dan eigenlijk wel goed? Ja. Want waarom doen al die anderen dat dan niet zo? Ja. En dat is voor een deel ook dan kom je op een aantal van de dilemma's van ook de zorg in Nederland. Kijk, onze financieringsmethodiek, de diagnose-behandelcombinatie, is heel specifiek voor Nederland. Die hebben ze nergens anders, geloof ik. Hè? Nee, dus maakt het niet makkelijk voor leveranciers uit andere lidstaten of van elders om op die markt in te stappen. Dus, en dat is VWS zich bewust. En dat is een deel ook een antwoord op die vraag. Kijk ook naar jezelf. Dat als er open source niet beschikbaar is, doe ik dan wel het juiste. Jullie organiseerden dat in die vorm van die consultaties, waardoor dat gesprek ook lopend werd. Allard vraagt, hoe werkt dat dan eigenlijk als je besluit te gaan aanbesteden? Kies je voor open source of zeg je, we willen gewoon dit, het maakt ons niet uit of het open source of closed source wordt aangeboden?
Zijn het allemaal opties? In ons geval moesten we in ieder geval open source, want wij moeten wet het zegt vanuit dat de voor wet. jullie, ja. Maar ja, dan hoef je alleen de broncode natuurlijk te publiceren. Mhm. Dus dat hadden we ook kunnen doen, gewoon aan te besteden en gewoon te zeggen van, joh, leverancier, bouw wat. Weet wel dat die broncode, die moet dadelijk gepubliceerd worden. Dus had en ook we zien het wel. Juist door die gesprekken aan te gaan in die marktconsultatie. We hebben daarvoor de ambitieladder gebruikt van Maurice om te kijken van hoe ver willen we. En die keuze van, nou oké, wij kiezen dus om volledig open source te zijn. En wij denken dat het op deze wijze gaat. Daarop hebben we die input van die leveranciers gekregen. Van, goh, als wij dit gaan vragen, hoe reageren jullie dan? Of welke risico's zien jullie in het werken op deze manier? En het was verbazingwekkend van de gesprekken die wij hebben gevoerd, dat eigenlijk alle leveranciers zeiden van, ja, wij zien wel risico's, maar dat zijn hele kleine risicootjes. Ja. Die kun je met elkaar gewoon mitigeren. Bijvoorbeeld het goed afspraak maken over de bijdragen die worden gegeven. Hoe ga je daarmee om? Is de kiesraad daarvoor verantwoordelijk? Is de leverancier daarvoor verantwoordelijk? Ga je een tussenvorm kiezen? Dat zijn allemaal reacties die wij terugkrijgen, die wij weer hebben meegenomen in onze aanbesteding. Het sluit ook goed aan bij wat ik weet van de nieuwe cybersecurity-wet. Die gaat ook op basis van risico's en inschattingen. Ja. Dus dan heb je een hele gecontroleerde aanpak. Je weet dat er iets zou kunnen gebeuren en je hebt ook nagedacht over hoe je dan daarmee omgaat. Nou is het al een paar keer ter sprake gekomen. Dus ik ga aan jou vragen, Maurice, om meer te vertellen over die ambitieladder. Maar eerst wil ik van jullie kijkers nog even weten, dat is de derde poll. Werk je op dit moment met open source software? Misschien dat dat ook nog iets zegt over de achtergrond van onze kijkers. Of andersom, weet je of de open source in je software zit? Ja, zo dat is vraag niet geformuleerd. Dat is 100% ja. Want dat plaatje, hebben mensen ook wel eens voorbij zien komen. Die onmogelijke stapel van allerlei verschillende vormpjes. En dan dat hele kleine dingetje daar. En dat is dan een of andere library, een klein stukje code. Wat door de hele wereld overal hergebruikt wordt in software. En dat is bij wijze van spreken één armetierige developer die dat nu dan nog eens een keer een beetje liefde geeft. En daar hangt alles dan zo wat vanaf. Als je er op die manier naar kijkt, gebruiken we allemaal open source. Ja, maar ik zou ook niet zeggen dat het ene kleine deeltje, maar 80% van die stapel. 80% van de stapel. En dan nog een beetje bij. Ja, dus zelfs als je dacht, het is voor mij een eng ding, open source, dan is het dat niet, want je gebruikt het gewoon al. Dat slot je in je browser, je televisie, je telefoon, überhaupt het internet. Ja, tegelijkertijd een flink aantal van de kijkers zegt nog, ik heb geen idee. Dus daarmee hebben we vandaag toch weer ook een klein beetje bijgedragen aan meer awareness. Bijvoorbeeld met de voorbeelden die jij noemt. Maar nu die ambitieladder, want hij is nu een paar keer te sprake gekomen. Het klinkt als een ordening van, nou, je kunt makkelijk beginnen en je kunt voor de hoofdprijs gaan en dan met een paar treden tussen. Maar misschien wil je ons wat meer detail geven, Maurice. Ja, bij ons, het gesprek was bij ons intern hetzelfde als het gesprek wat Wilma met haar collega's heeft gehad, is dat VWS ook voor een aanbesteding stond. En de aanbesteding die we binnen VWS hadden is de doorontwikkeling van de persoonlijke gezondheidsomgevingen en het MedMij-stelsel. Persoonlijke gezondheidsomgeving is een app op je telefoon waarbij je als burger data die bij de zorgverleners leven over jou kan opvragen. Dus dat is een relatief vrije markt. Dus leveranciers kunnen zo'n app bouwen als ze voldoen aan de eisen van het stelsel. Dus dat stelsel zorgt ervoor dat die data-uitwisselingen plaatsvinden. En er was een wens om die apps te verbeteren en ook het stelsel te verbeteren. En daar is een aanbesteding voor geschreven. We hadden twee dilemma's. De ene is, we vragen eigenlijk in een vrije markt een aantal leveranciers om de doorontwikkeling te doen. En die krijgen dus door VWS betaald om iets en dus vooruit te lopen op die rest. Ja, terwijl dan krijg je de vraag van marktinterventie. En de andere vraag is precies die we hier met elkaar beantwoorden. Het wordt betaald door de overheid. Het is in principe van ons, ook gezien de standaard contracten, zou dat niet teruggegeven moeten worden aan die maatschappij. En dan ook als onderdeel van dat stelsel
datagezondheid. Dat ding? Dan ben ik even de Ja. formele term Maar in het kwijt. beginsel heb je dan toch eigenlijk de eerste vraag meteen beantwoord. Doordat je de code terug zou geven, Het hebben gezondheidsinformatiestelsel. de partijen die niet direct betrokken waren de mogelijkheid om Ja, met ja, die precies, code je aan gaat de al slag te vooruit. gaan. Dus we hebben hier ook allerlei toezichthouders over gehad. Van ja, wat Mhm. zijn jullie in godsnaam aan het doen? En dat we door juist open source te vragen, hebben we gezegd, ja, het stelsel waarin die leveranciers werken is een stelsel gecreëerd door VWS. Dus het idee van die Mhm. de persoonlijke gezondheidsomgevingen is een idee van VWS ooit geweest. Daar is een markt voor gecreëerd. Die markt is volgens vrij geworden als je aan de criteria voldoet. Dus hoe interacteer je dan als VWS nog met die leveranciers? Dus aan de ene kant hebben we gezegd, we willen dat ze volledig open source werken om de achterstand van die andere leveranciers zo klein mogelijk te maken, de kennisachterstand. Ja. En aan de andere kant gewoon het ideaal wat we met VWS voorstaan voor die nieuwe Persoonlijke gezondheidsomgeving. Ja, maar ook voor het hele stelsel waar we In dit gesprek hebben we het dus ook over 2 heel verschillende groottes van aanbestedingen. Die van de kiesraad die is dan verhoudingsgewijs maar een mini dingetje ten opzichte van zoiets misschien. Maar dat maakt niet uit. Nee, dat maakt dat. Kijk, en toen mijn collega voor het eerst bij mij aan de tafel kwam staan van oké, ik moet iets met open source, heb ik gezegd, ja, maar ik ben geen beleidsmedewerker. Nee. Ik ben niet verantwoordelijk voor de keuzes die jij maakt. Dus jij zult zelf keuzes moeten maken. Ik kan je wel begeleiden in hoe je die keuze dan zo goed mogelijk invult. En toen kwamen we en toen kreeg ik natuurlijk het gesprek terug. Ja, maar wat zijn dan die opties? Want open source is toch gewoon, en dan komen we in al die veronderstellingen, is toch gewoon dat volledig openbaar aan de regie kwijt en dat soort dingen. Ik zeg, ja, wil je überhaupt dat ze volledig open source werken? Of wil je dat ze dat periodiek publicaties doen, zoals we dat bij de corona-apps hebben gedaan? Of wil je alleen na afronding van die opdracht een publicatie? Dus gewoon het eindresultaat volledig open source gepubliceerd. Of wil je, er werden 3 leveranciers aanbesteed, wil je dat ze gaan samenwerken? Of wil je dat ze dingen afstemmen? Wil je dat anderen mee mogen? Gewoon al die opties heb ik met hem besproken. Op een gegeven moment zei ik van ja, ambitie 10, 9, 10 is dan dit. Ambitie 8 is ongeveer dit. Gewoon even uit de vrije hand. En omdat ik zelf van het idee ben, alles wordt beter als je de gemeenschap vraagt om feedback te leveren, ben ik gewoon dat interne gesprek wat ik binnen VWS heb gehad, heb ik gewoon gepubliceerd. Ja. Hey, dit is wat ik had. Volgens mij moeten we deze vragen leveren niet alleen maar bij ons intern. Heeft elke aanbesteder of elke project of opdrachtgever, zoals je aan het begin in de poll zei, heeft deze vragen. Ja. Dus ik heb dat op internet gegooid. Ik heb gewoon eigenlijk in openbaar iedereen opgeroepen om daar feedback op te geven. En zo zijn we in een aantal weken met ook wekelijkse openbare of 2 wekelijkse openbare sessies waar iedereen kon inbellen. Zo leerde ik dat Naturalis een IT-afdeling had waar code wordt ontwikkeld. Wist ik ook niet. Ja, dus leveranciers, ambtenaren, andere publieke, private instellingen hebben allemaal meegedacht. En dat is dan een instrument geworden. En dat beschrijft door dat instrument krijg je telkens 3 keuzes. Het synchroniseert ook met de communicatiestrategie van BZK, die over een aantal assen de keuzes voorlegt wat je met open source zou kunnen doen. Waardoor je heel goed in staat wordt gesteld om erover na te denken. Wat wil ik zelf? En als tweede, als ik dan al weet wat ik wil, wat zet ik dan in een beschrijvend document? Ja. Want ik merk ook heel vaak in de gesprekken dat mensen wel ook soms wel weten wat ze willen. Maar een aanbestedingsdocument is ook een juridisch document. Ja. Dus wat je daar niet op schrijft, daar is de leverancier niet aan gehouden. Als je geen fijne relatie hebt met die leverancier. En wat je daar wel op schrijft, daar kan je mogelijk discussies over krijgen. Dus En ben je zelf ook aangehouden? ja, ben je zelf ook aangehouden. Dus het is gewoon nog, die teksten moeten ook kloppen. Ja. Dat is dan wat het instrument doet. Neemt je mee in de keuzes. Suggereert je teksten. In zowel beschrijvend document als in het programma van eisen. Waarmee je uiteindelijk een open source kan toepassen in je aanbesteding. Nou klinkt het, doordat het de naam ambitie ladder heeft, klinkt het ook enigszins normerend, hè? Alsof je tenminste voor een 6 of hoger zou moeten gaan, maar... Nee, want het is geen maturity level. Oké. Dus we zeggen bewust niet, je bent onvolwassen als je iets niet doet. We zeggen, je hebt in ieder geval de ambitie om iets met open source te doen en elke ambitie is goed. Oké.
En het heeft 2 effecten. Het ene is, als je, en zo kan die ook worden gebruikt, als je zegt in je aanbesteding, wij kiezen voor ambitie 1 op alle vlakken, maar een leverancier is bereidwillig om zelf een hogere ambitie aan te bieden. Zoals de partij die bij de Kiesraad ook heeft, dat was gewoon ook al een heel erg enthousiast open source bedrijf. Dan kan je daar ook jezelf mee in de picture zetten. Ja. Dus aan de ene kant biedt het de mogelijkheden om goed in te schrijven, om een goede aanbestedingsstukken te creëren. Maar het biedt ook leveranciers de mogelijkheid om te zeggen, ja, maar wij zijn gewoon echt een heel erg ambitieus open source bedrijf. En wij willen jullie verleiden om ons te kiezen, omdat wij veel verder willen gaan dan dat jullie eigenlijk misschien wel aandurven in je aanbesteding. Dus het is gewoon op allerlei manieren voor alle betrokken partijen een instrument dat enorm kan helpen als je open source software wilt gaan inkopen. Ja, en ook om het gesprek aan te gaan binnen je organisatie. Ja. Oké, je wil open source, maar wat wil je dan? En Ja. gewoon door die keuzes die erin staan naast elkaar te zien, van, oh wacht even, ik hoef dus niet altijd naar die trede 10. Ik kan ook gewoon trede 1 doen. Dat werkt voor mijn stukje ook. Nou, helemaal prima. Maar ga dat als inkoper, dat gesprek binnen je organisatie aan. Want soms denk je van, ze zitten op 1, maar willen ze eigenlijk op trede 6 zitten? Of kan het juist in dat project? Want ook niet elk project leent zich om naar trede 10 te gaan. Of precies. Dus het is echt een instrument die je helpt om ook zeg maar, dat gesprek in je organisatie zeg maar, intern te hebben. We zorgen ervoor dat er een link naar de ambitieladder in de show notes komt, zodat mensen hem kunnen vinden. Is het een formeel rijksinstrument met stempels van bij wijze van spreken de staatssecretaris of iets anders? Of is het... Nee, je vroeg mij eerder van, heeft elke CIO-office die rol op deze manier ingevuld? VWS is hier ambitieus in. Ja. Kijk, ik heb deels de vrijheid, maar ook een beetje de opdracht namens mijn management om ook zoveel mogelijk goede voorbeeld te geven in het open source werken, ook in documentatie. En alle instrumenten die we delen vanuit VWS hebben een open source licentie die je verplicht om te verwijzen naar VWS. En dat is niet omdat wij zo'n groot ego hebben als VWS, maar dat is omdat het geen rijksinstrument is. Rijksinstrumenten zijn bij wet volledig vrij te gebruiken voor iedereen, maar we willen niet dat iemand onbedoeld suggereert dat we hiermee rijksoverheidsbeleid communiceren. Dus ja, een lange antwoord op je vraag. Het is specifiek VWS. Wat we hebben gezien is dus de Kiesraad maakt er gebruik van. Ja. Ik heb afgelopen jaar meegewerkt aan de nieuwe inkoopvoorwaarden voor de VNG, dus voor alle gemeentes, de GIBIT. En daar zijn ze bewust ingestoken op niveau 1. Dus de laagste ambitie van dit is wat wij in een standaard inkoopvoorwaarde logisch vinden. Gewoon een basisniveau. Gemeentes hebben alle vrijheid om in die ambitieladder andere niveaus te kiezen. En zo is dat ook gecommuniceerd richting de leveranciers vanuit de marktconsultatie. Ja. Wij kiezen, dit is ons basisinstrument geweest waaruit we de keuzes hebben gemaakt, precies zoals Wilma zegt, als onderbouwing om deze eisen nu in een nieuwe inkoopvoorwaarde op te nemen. Het is nu Open Source Week, dus als alles gaat zoals we willen, dan wordt die 1 februari krijgt hij een klap. Maar het is, zoals alles met open source, spannend. Ja. Maar het zou een mooie afsluiter zijn. Ja, en evengoed is hij gewoon beschikbaar om te gebruiken. Zeker. Dus hij is voor iedereen beschikbaar. En hij is voor iedereen ook vrij toegankelijk om feedback op te geven. Ja. En daardoor wordt dan hij niet alleen maar via weer GitHub, beter. Want GitHub heeft toch nog wel best wel een drempel om op te participeren. Het is ook echt bedoeld voor ontwikkelaars. Ik heb hier een platform gekozen waar iedereen die met Word of liever met LibreOffice Writer kan werken, kan gewoon commentaar geven op dat stuk, feedback, input leveren. Alles is welkom. Mooi. We hebben nu gesproken over wat de Kiesraad gedaan heeft en dat jullie open source software hebben kunnen inkopen en dat het eigenlijk gewoon vooral een heel mooi interactief proces was met resultaten waar jullie tevreden mee zijn. Jij vertelt dat er ondertussen heel veel kennis en ervaring te vinden is en dat bijvoorbeeld zo'n ambitieladder daar een heel nuttig instrument bij kan zijn. Dat was een belangrijk doel van dit webinar, om te laten zien, hè, dat kan, het is niet bijzonder. Het zou nog wel wat minder bijzonder mogen worden. Meer mensen zouden dit kunnen doen. Er blijven natuurlijk toch ook gewoon vragen.
En de meeste daarvan voelen misschien als inkoppen voor jullie. Maar Arnold die vraagt, ja, maar leveranciers werken niet voor niks. Waar zitten hun verdiensten dan in het geval van jullie casus? Sowieso ook dat je in het geval van de kiesraad meewerkt aan software voor de verkiezingen. Dat is ook voor leveranciers toch wel een hele mooie manier om aan de democratie ook zeg maar mee te werken. Dus dat is onder andere. Dat motiveert, denk ik. Dat motiveert, zeker weten. Leveranciers vonden het ook mooi om daarop in te schrijven. Ja. Dat merkten we aan alles. Ja, maar daar koopt ze geen boterham voor. Nee, maar daarnaast willen ze zelf, de leveranciers die wij in ieder geval gesproken hebben en die ook hebben ingeschreven, die willen juist ook open source werken. Die vinden dat, of althans, die zijn ook zich juist aan het ontwikkelen voor die open source. Want ook die open source heeft straks onderhoud nodig en dienstverlening. En er is zo'n grote markt. Dus het maar is je rekent denk ik toch wel wat uren met ze af. Ja, tuurlijk. Een leverancier die... tuurlijk. Nee, je hebt gewoon een contract met elkaar. Dus tuurlijk verdienen ze er wat aan, maar dat is heel logisch met een contract, lijkt mij. Ze mogen een brood verdienen. Ja. Nee, maar dat is precies... Kijk, als je een contract neemt bij een Microsoft, een Oracle of een AVAS of wat dan ook, een deel van het bedrag wat je aftikt met zo'n leverancier, en waarschijnlijk het kleinste deel is de bouw van de software. En dat andere deel zit allemaal in die enterprise licentie. Ja. En die enterprise licentie heb je bij open source net zo goed. Ja. Dat zijn ook gewoon bedrijven die 24/7 kan bellen omdat het niet werkt. Of je betaalt gewoon voor de doorontwikkeling van betaalde features. Het enige wat je zegt is, die broncode is gewoon openbaar voor iedereen te gebruiken. En waar ik eerder ook aan refereerde, wat het voordeel bij open source partijen is dat je weet dat als zij er een potje van maken, er een aantal anderen zijn die gewoon kunnen instappen en zeggen, oké, maar diezelfde dienstverlening kan ik ook aanbieden, want die broncode is gewoon openbaar. Ja. En daar is ook vaak genoeg. Hoeveel heb je die nodig? Tientallen heb je die niet nodig. Er zijn vaak bij 3-4 leveranciers waar je uit kan kiezen. Ja, dus op die manier blijft het ook gezond en krijg je niet een vervelende afhankelijkheid van één partij. Nog een mooie vraag van Jeroen. Als je in een volwassen markt standaard software met een implementatie wilt inkopen, dan loop je er geregeld tegen aan dat in een bestaand closed source ecosysteem een plekje moet krijgen. Terwijl wellicht het open source ecosysteem nog niet even volwassen of nog niet even goed ontwikkeld is. Hebben jullie suggesties voor aan wat voor een juridisch of beleidshaakje je het dan zou kunnen ophangen om toch voor open source te gaan? Ja, in december is de visie op digitale soevereiniteit en autonomie gepubliceerd. Ja. Die is door de ministerraad geweest en die beschrijft precies dat. Dat we veel meer toe moeten naar een ecosysteem waarbij ik gebruik altijd fiets als voorbeeld. Bij de fiets is waar je hem koopt, of dat nou op fietswinkel.nl is waar je hem niet laat onderhouden, want dat doe je bij die fietsenhandel om de hoek. Ja. En die zit ook niet vol met alleen maar Gazelle-componenten, want volgens mij maakt Gazelle niet alle componenten zelf, maar dat is Shimano of wat. Moet ik even nadenken, ik moet eigenlijk een ander merk nog noemen. Maar ik bedoel, maar je hebt keuze uit allerlei verschillende componenten die allemaal uitwisselbaar zijn, waardoor je alle kanten op kan. En dat ecosysteem is ook waar dus het kabinet ook heel graag naartoe wil. En als laatste is het natuurlijk heel erg een kip-ei. Want als we maar blijven inkopen bij de Microsoft en de Oracles en de VMwares en noem ze allemaal maar op. Dan verandert er niet zoveel. Dan verandert er niet zoveel. Maar het antwoord in het geval van Jeroen is dus, zoek het visiedocument even op. Ja. Want dat is door het hoogste orgaan zo ongeveer ondertekend. Dus dit is belangrijk, die kant willen we op. Ik heb nog 1 poll voor jullie kijkers. En dan is er ook nog ruimte voor een enkele laatste afsluitende vraag. De 4e poll is... nou maak ik mezelf in de war. Zou je nu eerder overwegen om open source software in te gaan kopen, nu je dit webinar gezien hebt? Kortom, hebben we je kunnen helpen? Daar ben ik benieuwd naar. Voor jullie is het ondertussen gesneden koek. En tegelijkertijd merk je moet nog regelmatig dingen opnieuw uitleggen, terwijl aan zich
open source software van alle tijden is en we ook als overheid vaak zat in het verleden open source hebben ingekocht. Zo'n visiedocument is wellicht een steuntje in de rug. Waar kijken jullie naar uit voor dit komende kalenderjaar op het gebied van de open source software en de ontwikkelingen die je daarop ziet? Een aantal dingen. Wat ik nog wel even wil benadrukken, want je zegt ook, zijn mensen nu in staat of voelen ze zich vertrouwd genoeg om dit zelf te doen? Ik zou heel graag ook na dit webinar nog steeds willen weten, en benader mij ook met waar heb je nog onzekerheid bij? Wat vind je spannend? Want we hebben de ambitieladder voor aanbesteding gehad. Ja. Ik heb ook een aanbestedingsstrategie voor standaard software ontwikkeld met een aantal aanbestedingsjuristen. Er is een open source ambitieladder voor open source werk in projecten. Dus ook als je zelf in je organisatie wil gaan werken met open source of open source wil gaan publiceren, wat moet je dan doen? Volg hetzelfde stappenplan, dezelfde keuzes. Een soort memorie van toelichting op open source licenties. En ik probeer steeds al die vragen die er ontstaan heel degelijk met allerlei experts te bedienen met nieuwe instrumenten. Ja. Dus jouw open uitnodiging is, zoek er vooral op met vragen. En kom met die vragen, kom met die worstelingen en er komt een nieuw instrument. Dus waar kijk ik naar uit, is dat we bijvoorbeeld, ik ben heel erg in afwachting van de inkoopvoorwaarden van de VNG, waarin we gewoon zeggen, vanaf ik hoop 1 februari is dit hoe we het gewoon standaard gaan doen, al vanuit de inkoopvoorwaarden gezien. En dat je dus alleen nog maar het gesprek hebt over, ik doe niks extra's, of dit is mijn ambitie, en dan is het gewoon de inkoopvoorwaarden, of dat je met elkaar het gesprek aan gaat, zo staat het er wel in. Precies. Hoe willen we dat misschien wel meer of minder of anders? Ja, fijn. De antwoorden zijn ondertussen binnen. De meerderheid zegt ja hoor. Ik zou het nu overwegen, makkelijker overwegen. Er blijft een deel twijfelen en een deel zegt nee. Dat is ook niet te verwachten dat je iedereen in één keer overhaalt. Jij geeft aan, er is een heel instrumentarium beschikbaar en mensen met ervaring. Je bent beschikbaar. Wij zorgen ervoor dat die linkjes allemaal in de show notes terechtkomen bij de mensen die dit kijken en ook later nog. Dus wellicht levert je nog geen leuke nieuwe aanloop op. Wilma, jij komt vaak genoeg mee op een podium om hier nog over te vertellen. Ja, zeker. En als mensen vragen hebben, kunnen ze ook altijd bellen. Ik kan mijn ervaring natuurlijk meegeven. Ja. En dat wil niet zeggen dat mensen ook die weg moeten bewandelen. Want elke aanbesteding, elke inkoop is anders. Maar je kan wel misschien wat tips en tricks daaruit meenemen. En ik heb ondertussen gehoord dat de ambitieladder ook daarin goed ruimte zeker, biedt en je helpt om die goede keuzes te maken. Van open source werken, die heeft heel veel... En ook niet alleen op het deel inkoper. Alle instrumenten bieden de volledige juridische context. Welke wetgeving moet je rekening mee houden? En dan wel generiek, dus specifiek de kieswet staat er niet in. Maar wet markt en overheid, auteurswet, wet hergebruik. Dus de hele duiding van alle aanpalende wetgeving, alle overwegingen die je daar weer binnen hebt, wat er voor invloed dat heeft, wordt allemaal toegelicht, hopelijk zo toegankelijk mogelijk. En anders hoor je graag of de vraag is. Anders hoor ik graag het liefste in een openbare comment. En anders over de mail, dat mag ook. Waar dan nog de vragen zijn. Super. Ik ben heel blij dat we dit uur hebben kunnen besteden aan jullie ervaringen, zodat meer mensen daar hun voordeel mee kunnen doen. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van dit webinar. Wil je naar een fysieke bijeenkomst over open source inkopen, dan kun je bijvoorbeeld op 23 februari naar de bijeenkomst open source aanbesteden. Hoe werkt dat? Daar komen ook de ervaringen aan bod van de partij die uiteindelijk in de aanbesteding gekozen is. Hoe het voor hen was om hierin mee te gaan. En dan heb je allebei de kanten, of misschien wel meer, alle kanten van het gesprek heb je dan een keer kunnen horen. Dan met komma. Een kleine MKB die voor het eerst een rijksaanbesteding heeft gedaan. Ook nog. Ja. Precies, en dat maakt het extra interessant, want de kiesraad heeft iets gedaan waardoor een nieuwe partij in de markt zich vertrouwd voelde in te schrijven. En waardoor misschien nog wel veel meer partijen dat ook zou durven. Ja, gewoon onbenut potentieel in de Nederlandse markt. Fijn. Later deze week nog een tweede webinar. Op 28 januari een webinar over het publiceren van broncode. Dat kwam al even ter sprake.
Open source werken is niet compleet zonder dat de code van software ook in te zien is. Maar we gaan er nog wat dieper op in, want het was allemaal nog niet vanzelfsprekend dat die code zomaar gepubliceerd werd. Ik wil heel graag ICTU bedanken voor het mogen gebruiken van hun studio wederom. Ik wil Joost en Giel van Kraats AV graag bedanken voor de techniek die zij beheerd hebben. Mijn collega's Femke, Titus en Emira, dank voor het bewaken van de chat. En natuurlijk heel veel dank aan mijn gasten hier aan tafel, Wilma Heemskerk en Maurice Hendricks. Fijn dat jullie er waren. Jullie, lieve kijkers, heel erg bedankt voor het kijken en alle reacties die jullie hebben ingestuurd. Jullie zullen op een later moment bericht ontvangen wanneer de opname van dit webinar online staat. En deel die dan met je collega's wanneer ze interesse hebben. Want bij dat webinar vind je ook alle linkjes naar de informatie die we besproken hebben. We hopen dat je er wat aan hebt gehad en dat je het inkopen van open source nu eerder en sneller zult overwegen. Heel erg bedankt voor je aandacht en tot de volgende keer. Dag.